Goedendag kijkers, welkom bij ons programma Transformation en wel voor de maand juni 2019. Vandaag hebben wij als thema wederom in de voetsporen van Jezus treden met als subthema, dat is het onderwerp voor vandaag, onberispelijk zijn. Maar ik begin alvast te stellen dat de vrede van de schepper van de hemel en aarde, dat die met u mogen zijn en dat u in vrede, in een sfeer van vrede mag leven, in uw harten, in uw huis, waar u zich ook mag bevinden. En dat zeg ik in de naam van Jezus. Amen. Het is Jezus in wiens voetsporen wij elke dag weer moeten treden. Hij alleen is ons voorbeeld. Naar hem moeten wij ons richten. Met hem moeten wij onze voetsporen bepalen. Moeten wij onze handelingen bepalen. Moeten wij onze denkwijze bepalen. Moeten wij onze spreken bepalen. Moeten wij de toenadering met mensen bepalen. Om, zegt Jezus, om tot de Vader te komen. Want hij zegt duidelijk, niemand komt tot de Vader dan door mij. En hij zegt ook, niets en niemand is aan mij gelijk. De Vader en ik zijn één. Dit zijn allemaal uitspraken van Jezus die wij zeer ter harte moeten nemen. Niets en niemand is aan mij gelijk. En de Vader en ik zijn één. Ik ben in de Vader en ik ben in u en u bent in mij, indien u in mij gelooft en net als ik, wanneer u in mijn voetsporen treedt, de werken van de Vader doet. En ik zei het al, in deze serie van Transformation, zoals wij die voor 2019 hebben gepland, zullen wij voortgaan met in de voetsporen van Jezus treden en volgen dus, waarbij we elke maand weer een subthema hebben, een onderwerp hebben, waarover wij in die sfeer zullen praten. En vandaag heb ik gekozen als subthema onberispelijk zijn. Ik blijf het steeds benadrukken en ik blijf het ook steeds herhalen, dat een volgeling van Jezus zijn meer is dan alleen naar de kerk gaan of lid van een gemeente te zijn. Het betekent een levensvorm op na te houden, die te leven en bereid te zijn de daarbij behorende offers te brengen. Want zoals u weet, komt niet zomaar. Zijn de dingen in de wereld niet gemakkelijk te bereiken. Welnu, als de dingen van de wereld al niet makkelijk te bereiken zijn, denkt u dat wij de dingen van God makkelijk zullen bereiken? Ik ga uit van een leer van waarheid, van een leer van inzicht, van een leer niet met illusies. En daarom zeg ik, een discipel van Jezus te zijn, een volgeling van Jezus te zijn, betekent dat u elke dag weer offers zal moeten brengen. En Jezus zegt in het woord, wie tot mij wil komen, die verloochene zichzelf. Wie mij wil volgen, die verloochene zichzelf. Wie achter mij wil komen, die verloochene zichzelf en nemen dagelijks zijn kruis op. En volgen mij. Dat is duidelijk de boodschap van het evangelie. Geen enkel andere boodschap, geen gemakkelijke boodschap van 3 en 4 en 5 stappen en je bent bij God. Of kom naar de kerk en Jezus gaat u genezen, wonderen en tekenen. Dat zijn dingen die erbij komen kijken. Maar zoals men het veelal doet, is het eigenlijk niet de juiste leer naar de mensen toe brengen. Waardoor de mensen een illusie op na zullen houden. Waardoor de mensen geen offers zullen brengen. Waardoor de mensen snel teleurgesteld zullen raken in mensen zelf.
in mensen om zich heen, zelfs in de kerk, en zelfs teleurgesteld kunnen raken in God. Terwijl het woord niet zegt dat we dat moeten doen, maar zoals ik het daarnet heb aangegeven. Jezus zelf was onberispelijk in alles. Ik herhaal, Jezus zelf was onberispelijk in alles. En wij zouden moeten nastreven, zegt hij, elke dag weer zouden wij ons moeten inzetten met een reflectie van Jezus naar de mens toe. En dat wij met hem mogen zijn en zijn voorbeeld tentoon zouden moeten kunnen stellen. Maar om dat te kunnen doen, zouden wij eerst zelf dus onberispelijkheid moeten nastreven. Wij zullen nooit in dit leven absoluut zoals Jezus onberispelijk zijn, maar we zullen wel eerst moeten begrijpen wat onberispelijk zijn inhoudt en wat onberispelijk zijn betekent, alvorens wij natuurlijk zouden moeten nastreven om net als Jezus onberispelijk te zijn. En onberispelijk zijn betekent niet te berispen zijn, zonder gebreken zijn, zonder dat men ons terecht wijst van bepaalde zaken. Met andere woorden, dat men op geen punt op een aanmerking op ons gedrag en vele andere vlakken zou moeten hebben. Dat betekent onberispelijk zijn. Men heeft mensen om ons heen waar we zijn, waar we wonen, waar we werken, waar we naar de kerk gaan enzovoort, op ons gedrag geen op- en aanmerkingen moeten hebben. En op vele andere vlakken van het leven zou dat niet moeten zijn. Dan streven wij daadwerkelijk onberispelijkheid na. En dan kunnen wij, net als Jezus, onberispelijkheid tot een bepaalde hoogte bereiken. En wij die zeggen Jezus te volgen, moeten dus niet ons voordoen dat wij keurig netjes in de kerkbanken zitten en keurig gekleed zijn, terwijl ons leven de andere kant op gaat. Wij moeten kunnen zeggen tot de mensen dat wij in Jezus geloven en dat wij in de Almachtige geloven en dat wij Hem als voorbeeld nemen onberispelijk te zijn om tot de Vader te komen. Wat zou er precies in ons leven moeten veranderen? Willen wij dichter bij Hem komen? Willen wij werkelijk in zijn voetsporen lopen? Hem daadwerkelijk volgen? Wij zouden moeten trachten in alles zoals Hij in alles onberispelijk is. Met andere woorden, zoveel mogelijk moeten wij proberen onberispelijk te zijn. Want God en Gods woord stelt ons in staat om daadwerkelijk dat te kunnen doen. Indien wij werkelijk serieus zijn. En ik neem u mee naar Hebreeën. Het woord zegt in Hebreeën 11 vers 6... Maar zonder geloof is het onmogelijk Hem welgevallig te zijn. Want wie tot God komt, moet geloven dat Hij bestaat en een beloner is voor wie Hem ernstig zoeken. Let op twee zaken, voornamelijk in dit vers. Wie tot God komt, moet geloven dat Hij bestaat en een beloner is voor wie Hem ernstig zoeken. Onze God zal ons altijd belonen wanneer wij Hem ernstig zoeken. Dus met ongeloof of dingen die rieken naar ongeloof, of te leven en te handelen en te praten en dingen te doen die eigenlijk verwijzen naar ongeloof, kun je God niet plezieren. Want geloof is een essentieel onderdeel van Jezus te kunnen volgen. Hem ernstig te kunnen volgen en Hem ernstig te zoeken. We zouden Hem ernstig moeten blijven zoeken. En daarop staat, zoals wij zagen, een beloning. En dan gaan wij terug naar het woord Genesis 17 vers 1. Daar staat, ik
ben God, de Almachtige. Wandel voor mijn aangezicht en wees onberispelijk. Wandel voor mijn aangezicht en wees onberispelijk. We moeten wandelen op deze aarde. We moeten leven op deze aarde. Alsof wij, en dat is ook zo, dagelijks door God en elk moment door God gezien worden. En hij zegt, het moet zijn onberispelijk wandelen en mij volgen. Hier spreekt God, de Almachtige, duidelijke taal tot Abraham, de aartsvader. En dus ook tot ons. Want wij die in Jezus geloven, en we hebben in vorige programma's gezien dat Jezus het is die het zaad van Abraham is. En wanneer wij het zaad van Abraham zijn, omdat wij Jezus volgen, dan zullen wij onberispelijk moeten zijn. Dat zal onze opdracht moeten zijn. Dat zal onze levenswandel moeten zijn. Wij verwachten dat wanneer wij God volgen, zijn woord volgen, dat wij beloond zullen worden. Wij zullen beloond worden wanneer Hij een nieuwe hemel en een nieuwe aarde geschapen heeft. En daarom blijft de opdracht onbeslist dat wij Jezus zouden moeten blijven volgen. En dat zien we ook in het woord 2 Petrus 3 vers 14. 2 Petrus 3 vers 14. Daar staat: daarom, geliefden, beijvert u in deze verwachting onbevlekt en onberispelijk te blijken voor Hem in vrede. Dat we in vrede leven. Dat we in vrede met iedereen leven. Dat we in vrede met onszelf leven. Dat we in vrede leven met alles om ons heen, met de planten, de dieren. En dan zegt hij dat we ons moeten beijveren. Daarom, geliefden, beijvert u in deze verwachting. Een verwachting van hoop. Dat wij beloond zullen worden. En dat wij onbevlekt en onberispelijk blijken te zijn in vrede. In Openbaring hoofdstuk 14 staat er geschreven, is er geschreven over het lam, staande op de berg Sion met zijn 144.000, op wiens voorhoofden zijn naam en de naam van zijn vader staan geschreven. Er zal een naam op onze voorhoofden, althans, als u tot de 144.000 mag behoren, die met Jezus zullen staan op de berg Sion, dan zal zijn naam op onze hoofden geschreven staan. De naam van de Vader en de naam van Jezus. En daar zal blijken te zijn dat het één naam zal zijn. Over de 144.000 staat geschreven in Openbaring 14 en ik lees met u vers 4 en 5. Deze zijn het die het lam volgen, waar hij ook heen gaat. Deze zijn gekocht uit de mensen als eerstelingen voor God en het lam. En in hun mond is geen leugen gevonden, zij zijn onberispelijk. Willen wij tot een van de 144.000 die met Jezus zullen regeren behoren, dan zullen wij onberispelijk moeten zijn. Let op, onberispelijk. Daar staat geen kerkganger. Daar staat niet lid van een denominatie. Geen lid van die en die en die denominatie of gemeente. Daar staat, u gaat onbevlekt moeten zijn. Ik lees het nogmaals. Deze zijn het die het lam volgen, waar hij ook heen gaat. Dat we dagelijks met Jezus zijn. Deze zijn gekocht uit de mensen als eerstelingen voor God, voor de Vader en het lam, dat is Jezus. En in hun mond is geen leugen gevonden, zij zijn onberispelijk. Als wij deze woorden van de Bijbel over het onberispelijk zijn bekijken, dan kunt u weten dat niemand u voor de gek kunt houden. Dat het goedkoop is
dat het makkelijk is om Jezus te volgen. Dat u maar naar de kerk moet komen en u zult gezegend zijn. Natuurlijk zult u gezegend zijn. Natuurlijk zal God u niet zomaar links laten liggen. Natuurlijk zal Hij de gelegenheid geven dat u zich opbouwt. Maar het blijft een heel ernstige zaak om naar onberispelijkheid te zoeken en te gaan. Zij volgen Jezus waar Hij ook heen gaat. In hun mond is geen leugen. Zij liegen niet. Ze zijn onberispelijk. Zult u ook de moeite doen om op dat niveau te komen of om dat niveau te behalen? Ook al bent u misschien gevallen, kunt u opstaan. Er is volharding nodig. Er is oefening nodig. Er is daadkracht nodig om in zijn voetsporen te treden door te streven naar onberispelijkheid en onberispelijk te zijn. In Psalm 119 lezen wij in vers 1 het volgende. Welzalig zij die onberispelijk van wandel zijn, die in de wet des Heeren gaan. Onberispelijk van wandel zijn. Hun leven is onberispelijk. Niemand heeft op- en aanmerkingen. En ze zijn op de weg van de Heer. Die in de wet des Heeren gaan. Op de wet des Heeren. Op de weg van de Heer gaan. Wij zullen als heiligen gekend worden. Wanneer ons wandel, ons leven onberispelijk schijnt te zijn. Omdat wij leven volgens Gods wetten, zijn leer en zijn verordeningen. In dit programma kunnen wij niet volledig zijn. Kunnen wij niet alles zeggen over het onberispelijk zijn. Kunnen wij niet in één keer onberispelijkheid bereiken. Maar Psalm 119 zegt ons veel. Heeft ons veel geleerd dat wij heilig zullen zijn. Welzalig zullen zijn. Wanneer wij volgens de wetten, volgens de leer van God leven. En ik denk dat u met dit programma bemoedigd zult zijn om op deze weg te gaan en te blijven. En dat we ons leven moeten trachten in alle zaken onberispelijk te zijn. En alles in acht te houden zoals het woord ons leert. Ik zal u nu wat wenken geven, zodat u verder kunt gaan op uzelf. En de wenken zijn: wij zullen geen onrecht moeten plegen. Wij zullen zijn geboden, Gods geboden, ijverig moeten onderhouden. Wij moeten onderwezen worden en zijn in Gods rechtvaardige verordeningen. We moeten naar de Bijbelstudie gaan. We moeten boeken lezen. We moeten op het net gaan en goede leiders volgen, zodat wij onderwezen worden. Wij moeten zijn woord in ons hart bewaren. Dat betekent dat wanneer wij zaken overdenken, dat ons hart ons kan laten zien wat goed is en wat niet goed is. Wij zullen zijn bevelen moeten overdenken. Wij moeten leven naar zijn woord. Wij zullen de weg van de waarheid moeten kiezen. Zijn woord moet een lamp zijn voor onze voeten en een licht zijn op ons pad. En dit kan alleen door in zijn voetsporen te treden, in Jezus' voetsporen te treden en onberispelijk te zijn. En ik zeg tot slot, wees u daarom gezegend en mogen Gods vrede, zijn genade en zijn barmhartigheid met niet alleen u, met allen die bij u zijn, dat u dat mag ontvangen van hem in de naam van Jezus. Amen.